Hallo allemaal, we hebben daar heel lang naar uitgekeken, maar nu is het dan eindelijk zoiets. We zijn klaar voor de bontensturm van Maastricht. Ja, en dan Patty en Mich weer hier om dat te gaan verslaan. De komende paar uur zullen we de grootste groepen zien langskomen. Ja, wat zien we allemaal, Patty? De jaarlijkse tradities, King naar carnavalsvereniging. Het is eigenlijk een optocht recht uit het hart van Maastricht, voor het volk van Maastricht. Een echte bontensturm. Als trein zullen de eerste wagelen, personen, groepen aankomen. Natuurlijk voorafgaande door het garderegiment, de kakkelpiepers en natuurlijk de nieuwe hoeklustigheid van Maastricht Neuer. Inmiddels is al een paar weken bezig. Maurice de Nierse. We kennen hem inmiddels al. Hè. En het zonnetje schijnt, het is aardig druk aan het worden hier op het Friedhof. En Ik zeg maar ja, ik heb er zin in. Ik ook, absoluut. En ik hoop je toezorg. En ja, wat hebben we eigenlijk nog allemaal nodig, hè? Niks meer. Nee, met de zon... De zee zal komen voor op. Vroeger al. Bert jongen, we zullen ook weer herkennen. De Ierse wagen wou wel zeggen, het is natuurlijk voor de chariteitenwagen. Pak een buis eens even doen. En dan nog een paar euro in voor het geweldige werk wat ze doen. Bert, dank je dat ze